up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromowe Wato, Alla de Young Wang, we spoke def Mama Serna, we paro di North Gogo mit Zuid, Oost Gogo mit West, we speak def Mama Serna, Ari Story Banif ko Archie de Prespartori wan, Sanis Paina Kondre no. Ja, en mis do janga bararot. Ja, maar er gaan we, maar volgens mij begin. Maar ik zei dat Sanis Paina kondre, maar volgens mij begin ja, maar alle desma die dat door de diaspora, de arkuno, of pardon, of die en we actie die nogmaals, ik zou maar zeggen, door is pang no wat boeveel vragen de en soms bijna in een autorizan, we tak no mo im arkuno sena sepsa. Ano maar zeggen. Asa torde. Show, we begin want luku. If is doing one class, dat je volgt les, of je doet mee aan een debat in een klas, want score debatten daar, je maakt opstel, debatten daar, discussie is daar. Dat je nog eens doen, dat je siribi, je sabi toch, je siribi, en dan in je volg asani, in je volg de ontwikkelingen, leg dat tegen popo, de do lek amira di ekala bon en tabono ap moro de ate bro want him go squantara bon fefe na torda ja maar zeg gaan bolero no you tak trapasi mami essenso itak is don na klas if is don in a parlement Granlandi kurtoso na top niveau en dape de mai debater en tere mai tak over bepaalde tori wetten na to dati dai mus ma volgen man. En if je hem gaat volgen, dan zijn de interesserie natuurlijk, wat je van als ribi. En dat we zien dat. Amman die het continu over grondzaken, vastzaam de, mevrouw Huur ook toe, dat we leggen uit, dat we zien dat amman is ribi. Dat betekent, amman maar volgen niks. Je ziet ribi toch, die amman bij moest tak over wang maar zo zien. Amman we spreken uit ribi. Dat betekent, amman de strip tape. Eigenlijk, die man hoort niet daar thuis. Anaba niveau. Nee. Want luko, mijn mama was aan het tak. Schrijf al aan zijn tak al aan zijn wara. Helemaal niet. Er verschil. Want ik kan schrijven, maar je nog maar takken. Of iemand takken, die nog maar schrijven. Dus dat is. Je sabi het toch? Dus dat is. En nou, want jere im sab was aan het tak luko no. No. Afas fout. Dat juist pe de mamus gohara wedi. Moros terakwant heeft na GBB a president grijp in dat petakasan nego boom. Nee. En userevi mek sondu tu dat peto. Na sabaku project. Iseref mek sondu tu. Dus iwana sondum tango doro. Isabi toch. Ino a bikti. Je veredef bikti. Dan me bedoel taki. Dan figo luku. De ministerie die de onder you. Die moest zorgen dat koopkrachtversterking, isabi, zwakke huishoudens, naar de zand dat die. Want in een jaar not van minister dat jaar. No. Next city. Nee. Monikarta, alle de to dat die. Ja. En meneer Sampi, naar mevrouw Huur. Ja. We leggen uit, dat we leggen afvallig uit. Zeep zanga de Monikarta. Want na ministerie voor UNO ook toe, toch? Ja, de kara minister ter verantwoording. Natuurlijk. Maar nee, komst dan omdat inoma schumel moro na grong, na desan dat de fala president aan. Omdat de president, nou een prerogatief dat president abi. Ja, nou een bevoegdheid vinden. Amana is de man van regering. Natuurlijk. Je verstaan? En dat, if inoman zit, jere, Mazara sampi ma wansan iftegi sadoli na CBO so wan doti da ini. Boomvoer doti. Fosi gogo luka doti duftera wam. Ja, want like parlementariër. Ines don da penomo fu grontori. Nee. Alla de politisman. Samsi swak kaart. Sociale zaken de in abob anu. They look de to dat die want is man at stem die ook toe toch? Ja. They noem zo dat grotto. Nee, go look op amonikarta tori. Ja. Go look op alla de 800. Akopkrachtversterking. Ja. Dan is man dat die is alla die de man na support.
je moet go dat want samen begrijp met dat in principe het parlement de interserie, ja, natuurlijk kan ook interserie, want in de man volgt niks. Nee, je is dat men begrijpt ook toe. Dus je de Aladina, GBB dape, Ekoi dape, en Loko heeft zij kan zitten dape. Maar leg des maar uit, Taki. Die de go take over dape, de ome dosu, voor aanvragen die bij de noa camera. Na Masaram Sukul go ontdek de dosu dati. Mek a president op een commissie voor zorgen dat hij na sasaba yo kromo kona de tereka. Ja, en dat zijn waka safri. Heb je lusu. Maar het is wel interessant. Sami sabi anotak amoni no there. Amoni there. Want de manchisi voor armoedebestrijding. De manchis money voor if a World Bank of a IDB houdt u mij ten goede, maar mi sabi mi aba informatie hard dat amoni de ter beschikking sociale zaken. Maar sami verstaan, er wordt gesjoemeld daar en daarover wordt niet gesproken. Nee, maar een parlementariër is op grondtooi. Een parlementariër op grondtooi. Amana. Dus na sasa bij je kormo kan verpauper. Ja, maar nu lukt het dat. Alweer een begreep ook toe kan daar. Ja. En een begreep zat dape. Nee, maar Sarah Sampi sapuansani. Ja. Aman denkwijze na lek dufu achamira. Afi kon ikreba bon. Ja. Die kreba bon de sakagogo sukuantera bon baka. Dus dat die. Dat namatori. Ja. En betak president doan bunsani pot meneer Ramsukul dape. Dan een team, want die is een heel team daarbij. Dat de mij sturen aan is. Dat zijn die begrijp no. Dan een beetje fight daarbij. Probleem daarbij, omdat minister, na Sampi, na mevrouw Huur, na de maratje. De man laboratorium. De man is op de man bij. Dubbele gronduitgifte. En daarom ik a president taki. If you mama, dus you papa, of you grandma, dede, you de in alleen, volg. Dagromus Kayano, jij bent de eerst aankomende om het aan te vragen. Maar je kan teka grondpoer naar familie aan. Fuji want er vrienden familie, God forbid, dat nog kan. Nee, dat kan. De maatje, ja, maar zeggen, maar veel goede tories. Dat men bereikt dat alle de man die feti in dat foto, feti, de man waar groen. Maar ik ben waar groen in dat tapsie. Dat van mij gezegd. In actiekaptein. Ja, toch? En if kaptein wani. Ja, toch? Dat zijn ook toch? Er zijn regels ook in het binnenland. Ja, er zijn regels ook hier. Ja, maar als je zegt dat mim terrein, natuurlijk. Mim aber respect je. Dat zijn ook. Isabi want de man alle de zijden en gewoonte. En daaraan moet ik voldoen. Natuurlijk. Dus if me one piece grond dat dan mim go actie netjes. Maar me no kan go dan tek gewoon. Nee, en ook kan. En het bestaat. Nee, en dat is ook in Paramaribo en omgeving. Maar kan de Masara Sampi no sabi. Wetten zijn ontstaan doordat agrontapu be ruw, abe wreed. Isabi, man be chiri, isabi toch. Alla soort san bepsa, dat de man kom met gebouwde voor zorgen dat er volk komt tot rust, dat gij zult niet doden, gij zult niet stelen, isabi toch. En daar zijn wetten ontstaan. Dus dat want dat je Masara Sampi, a samenleving kon de geciviliseerd. Isabi toch, wat we voor ons ervaren. Dus als dat de wat mooi zijn, ik kon me zo. Manga is daar voor ons idee. Op gewoon de op weet me koker de na terobanga des maar de go over koker. Like je go teksan daarbij. Sumayu. Kabatuba. Dus dat die. Maar ja, maar zeg gamo. Betekent nogmaals de Judina parlement. En daarom met dat die komende verkiezing. Maar om go zomaar daarbij dino saptori. Dino go scoren of zo. Omdat je don daarbij. En je vader ribi. Je moest omdat asani je hersenen zijn dan afgestompt. Ja toch? Je sabi toch in oma volg. Het interesseert jou niet. En dat we zeggen sribento toe toch? Ja toch? Sribento best. Kan dat pas revistura magos dom. Ik ben meer. Dat kan dus gewoon besmetten dat hè. Je verstaan. Want het interesseert je niet. Maar wanneer zij interesseren in afkoering door de gang of GBB. Wij jaren de president Pourenji. Ravi. Afgelopen. Maar ja, maar zeg ik, we op je morgen para. Ja toch? Dan, ik denk dat ik door Mohammed. Ja, wat een padat het temeraire.
Hij timmert aan de weg. Ja. En hij doet best. Isabi toch? Ja. Want we bereiken bij circulair. Ja. Jongen maluku a jarusu. Abit. De man, de zwartkijkers. Ja. Isabi, de man die is suku alasani elembonyo in okorbarafu. En so leisi, unom siribi. Want so leisi, de seref man disi, die echa de sankadoro, na man die be dumei ma da taman sitaka no man konen tereka. Heeft dat ook? Da, maar ik go duan san sano mak. Want asani van hoegeruisteraat. Ik go doro. Ja, natuurlijk. Maar na wa integriteit, na omschake actie misada. Dat want taki bepaalde spelregels zitten. En dat allemaal die mee moest horen zelf naar spelregels. Je mag niet uit de school klappen. Je don't go taxan zomaar voor porasani. Je verstaan? En dat je die man sapt dat dat man bereiken heeft me normaal vind dat met pore. Ja, met pore direct. Met pore, met ka pore. Ja. Maar ede kreba je pisse dat je gaan say, je verstaan, dan asane go doro wan masa normaal met tak atore go doro van hoe groot rehabiliteer. Want dat project dat ik go met tanga haven, ala de sansan dat moxie borochi. Sabi toch? Maar de mij suku ala fasi voor saboteur sani. Want het is een heel groot project. En een goed project. Ja. Maar je vraagt is af. De man die doet dat. Ja. En of ze nou man? No. De man loopt er nou? Nee, de man loopt er nou. Look no of je look van over straat de mesari. Want altijd hij zoekt dat. Ja. Maar lekser nou man, dat tak jong IDB de bezig dat per maar pot senatori. Ja. Je mag schrijven aan alle donati. Ja. Dan omdat lekser tak inof fadoinatori. Ja. Dat je was is schot buiten tot sanmag. Sanoma. Juist. Maar eigenlijk, je moeilijkster nou. Dat is nou je moeilijk. Nee. Vooruitgang. Ze nou moet go vooruit, hoor. Amana, ik en de rest mag stikken. Nee. Dat zou je mij denken. Want dat mij money nog. Money. Money talks. Ja. En dat min of meer. Met de hele keer maar zeggen. Met dat je mil op miser nou. Ik min op doatori. Gambo kan doatori. Dat is toch goed. Ja. We profiteren van het toch? Ja, toch. Maar dat bestaat het toch? Je gram cheeser op zet. Tuurlijk, allemaal op zet. Je af op cheeser op zet. Ja. Want de regering die zegt, hoe we naar de toekomst. Ja. Is dat het toch? Zeker. De regering die ziet, no is dan dat de mij gaat napo, of naar VAP-centrum, of naar pena kabinet-president, dat de mij wakti op de meteor of vadong, hoe spreek wat wens uit. Nee, de man dat regeren is vooruitzien. En dat de regering die zegt. Natuurlijk. Ja, verstaan. En nu met beleg uit waar factor dat ik IDB, ook is dat een probleem voor de doti dat strategie. Ja, toch? Dat is een probleem, ja. Dat is nou een probleem, want if je actie mee, heb je eigen visie. Ja, maar je mag zaken. Mi heb mijn eigen visie over Asandati. Ja. Omdat alle konderen, want met maanden, weken, in Amerika, alle konderen, in Holland, Europa, dat dape mi sabi, maar kan de alibitranga ete, a regeren no man konanga Asandati ete, dat in paifus ma pour you doti. Sabi toch? En dat doti moest go schei. Want mi sab na Holland, ja glazenbak. Ja. Isabi toch? Ja, bi sani. Plastic. Ja. Alla de to dat. En de man de sante go verwerkbaar. Yes. Je verstaan? Ja. Dus, a richting dat de minister tak umus gono. Ja. Isabi, leerlijk voor a subsidie is gaf. Ja. Isabi toch fire, watera, telesuur, de sandati, a subsidie is gaf. So ook to ungo sorgu taki. O set o doti na afasi. Want talanga, if asan go sodoro, dat pe otro we doti. Dus dat hij. Is dat hij. Pe otro we doti. Maar ook toe, vanuit dat programma die ze met Gambo, we kan een voorstellen. Een voorstel. Ja. Dat minus wat minas en amang, een voorstel. Ja. We vinden dat de man moest, dat kutak Lelydorp, want wat Lelydorp, hè? Juist. Lelydorp, dat je pot een bakkie, een pisbakkie dat pe. Ja. Toch? Ja. Allemaal moest trouwen de doti in een bak. Dus awagi ne kon je zeggen passie. Nee. Je moest jaren go pot dape. Ja. En if kan, ja mam luka as amoni. Ja. Maar na alla die de mam ruim.
Waardoor adotine padang strati. Nee. Biji baki ala me poti. Maar ala di adokwagi ego dape. Amane kone oso. So, maar Alek tatato, im tjare poti. Ja, im tjare poti. Ja. Iserefi. Ja. De voor de fi tien smijten no passie. Dat we regelen onderling. Ja. Dat je zorgt dat je verpakking door die boom. Ja. Dat we tjare poti. Natuurlijk. We moeten met elkaar samen kunnen werken. Juist. Maar het is om het te voorstellen. Mi etak disi. En if je vindt dat ook moeilijk, want dadelijk je vindt dat je niet een buurvrouw vindt, dat een buurman, aan de sandati. Dat voorkomt de soort sandati. Dan bijvoorbeeld, if je bij pai, nou een voorstel, dat land doen, verstaan, vertalen anders. Dan mi denk je, dat if je bij pai 50 koolstroom, dat je mij tegen dat je pai 55 kool. 5 kool. Dat 5 kool dat die EBS, het draagt over, gewoon OWI, 5 tot die, of omgekeerd watera. Als ik kan bo, als ze leggen dat hè, moet ik eerlijk dat bij Europe ja. EBS. Ja. Dat zijn het betakik ba. Ja. Dat we moeten kunnen rekenen nu bij Europa dat we afdelen dat is. Als we moeten rekenen dat die. Ja. En dat 5 kool dat zegt dat die. Is toch die land die. Juist. Zonder eigenlijk ben je niet merken op. Want je gaat bij voor haar. Maar 5 kool die niet. A 5 kool daar in. En in no 4 jaar. Nee. En dat ik go dat pe en dan ama klari. Ja. A dati no demoro. Ja. A dati no demoro. Dat dot waji muspai disi dati. A money dat je reserveert, dat land je pot in bijdragen. Dat klari. Dat klaar. Juist. Dus de ene hand was de andere hand. Want ze wilden, de man wil horen IBS, de man SWM, niet zozeer, omdat aan alles wat er ja, maar faya, alla ook. Ja, alle huishouden abistroom. Dus dat die man doet jaren geleden. Ja. Maar nou, man proberen. Nee, maar ik vind dat ik nou een voorstel. Ja, voorstel. Ja. Een programma die heeft zo. Want je denkt toe. Natuurlijk. Ja, ze namen toch? Ja, je denkt toe. Ja, ze namen dus dan vind dat ik dat zou een aannemelijk voorstel zijn. Ja. Die sabi toch. Ja. Want ook 5 kolu of 10 kolu, dan een kwart bier. Ja. Dan niet drinken bier, maar met dat ik motto. Ja, toch. Zo simpel is het. Ja. Heel makkelijk. Asanati, wat zeg ik? Maar tegen. Maar ja. We tak over OE. We tak over. De tak ook over winkriep, de prijs in die. Nou, maar voor zo'n gaat de winkritori. Ja. Dat ko archi masa Noor Mohammed. Natuurlijk. Sa in serve taki. Ja. In gesprek met de minister van Openbare Werken, minister Yat Noor Mohammed, werd er aan de minister gevraagd naar een update in zaken de vuilophaalkwestie. De minister ging hierop in en geeft zijn reactie. Ja, we hebben zondag vergaderd met alle vuilophalers en we hebben een tussenoplossing. Het is geen duurzame oplossing, een tussenoplossing. Dat betekent dat vooruitlopend op de betalingen tot woensdag, als men tevreden is, de vuilophaal per maandag, dus per vandaag, weer wordt opgehaald in alle wijken, in alle districten. En dan gaan we kijken tot woensdag, als men tevreden is over het betalingsgedrag, dan gaat vuilophaal door. Maar u weet, ik had een jaar terug iets aangekondigd dat we weer tekort hebben aan vuilophaal. Dus we hebben simultaan de sector laten weten dat we komen met een nieuw vuilophaalbeleid. Een beleid dat hopelijk de kosten voor ons gaat reduceren. En dat we komen met een milieuvriendelijker beleid. We gaan komen met een beleid waarbij wij als samenleving, het gaat een win-win zijn, wij leveren in en dus wij als burgers voor ons vuil gaan inleveren, maar de vuilophalers zullen ook inleveren. Ik denk aan bijvoorbeeld dat we niet meer 2 keer gaan rijden, maar misschien 1 keer om kosten te reduceren, want de kosten voor brandstof zijn enorm. Gescheiden vuil gaat moeten komen, de besluiten zijn aangenomen, we gaan het moeten doen. Ik kan geen dag langer wachten met deze maatregelen. Een derde maatregel onder andere is de bezuiniging op de vuilstortplekken. We zitten daar heel veel materiaal te zetten, zodat er geen reuk is, veiligheid en zo. Maar ik heb geen keus. Ik ga moeten bezuinigen. Of wat we nog leuk vinden. Dus dat zijn maatregelen die de komende maanden, we gaan een jaar doen over de maatregelen, step by step geïntroduceerd gaan worden in Suriname.
En wanneer gaan jullie precies starten om deze maatregelen te introduceren? Morgen wordt een presentatie gehouden voor de minister van ROM en OW. Dan gaan we de eerste besluiten nemen welke maatregelen als eerste in werking treden. Vervolgens ook naar een reactie ten aanzien van IDB, als het zo is dat het project wordt stopgezet. Hier de reactie van de minister. Ja, met betrekking tot het project van Hogerstraat, de brug, Ruwe Haven van de IDB. Is een leningsproject. Is de informatie, ik heb de informatie gelezen in de media. Is dat niet helemaal correct. In elk geval wat zeker niet correct is dat het project stopt. Wij komen zo meteen, ik heb vanochtend de partijen gehoord. En zo meteen komt een persbericht uit met de correcte informatie. En de oproep die ik doe is aan de mensen die zulke artikelen schrijven. Ik weet niet van waar ze zijn, maar het zijn van mediabedrijven. En als men twijfelt, je hebt ook mensen die het publiceren. Als men twijfelt, dan is altijd het ministerie van OW contacten. Zeker de minister is altijd beschikbaar om ernstige dingen te doen. Maar nu is een ernstige schade al geleverd aan de samenleving. Dat is het punt. En dat kan je alleen maar goed maken met een persbericht van het ministerie wat de waarheid aan informatie is. Dus dat persbericht komt zo meteen de deur uit. In elk geval is dat niet waar. Het project gaat rustig door. Zullen er maatregelen getroffen worden? Ja, natuurlijk. Het project gaat door met een pakket van maatregelen van het ministerie van Openbare Werken. Ja, dat je het over de prijs in winkel. Van wat kan je door dat? Ja, wat een minister. Ja. Kuldip Singh. Leg het ook toe. Want de mij bekritiseren Afro. Dat Afro niet doet niks, Afro niet controleert, Afro niet doet dat niet. Maar als Afro legt uit toe, minister legt uit. Dat hier, we check wel. Ja. Maar we check zo op basisgoederen. Ja. Dus kan je wel uit op basisstory. Sana de basisgoederen eigenlijk. De basisgoederen na je ayung, je tata, je konofroku, je blong, je pesi, je sabi, spijsolie, nyauli, soutu, sukru. Ja. De sandat na sayo op ala dei van o. Ja, ja. Na dat de elkaar basisgoederen. Ja. Maar me bedoel taki, if you want drinken gold, Nescafé gold, ja. Dan atene laten toe. If je abba money, natuurlijk. Dan je buyen. Ja. If je kan missen. Ja. Maar if je nog maar missen, je moet koffie drinken. Ja. Dan zou je drinken naar basis voor koffie. Natuurlijk. Want dat gold dan de san dat sa de mijn poti. Ja. Isap sanga san de mijn pot moro dia. Fugo raffinering of fineng. Dus dat. Ja, ja, ja. Want ako een koffie no cheer me gramma. Nee. Ano cheeren a Steven. Ja. Je verstaan. Dus a minister tak de kudere dati ane hate ede maar dati na a economia in a kondre o sorgu taki te demo importer koers na de sa. Ja. Sane saka. Uiteraard. Ja. Omustak disi dat je want to winkrimang e poren. Ja. Want ja wa lo winkri en daarom ik sabi suku pe de winkri de toga Facebook. De winker poti omesani pe dise ser morobun kopu date na stri boroko prijs. Ja, dat is in auto. Ja, na stri boroko prijs. Want foodbasket e jide mancheri. Ano, foodbasket wang je tak dat tori. Ook toete ilugu de biu en keer plan de meseding is kas wat mas. Ja. Heb je de prijs drop? Ja, toch de prijs drop gevallen. Met ja, dus omdat de san moest serie, want dan mam sente baga. Ja, maar koers drop tu toch? A koers drop. Ja. En if a koers drop, doe aan een koers sakatu. Ja. Je verstaan. Ja. En no, a regeren pire ai. Na steiger. Ja. Want de man is sanitok. En een importeur is zo'n bunker of butu. Ja, dat begrijp ik. Je verstaan. Dus ala de sandati. Maar amoro principal wang. Ja. Minanga you unomus de un age prijs zetten. Ja. Isabi. Un age prijs controle. Ja. If ano boom a nummer de, de je belgo dape. Mek de man kom. Ja. En dat tegen de man tak in ek moto dape je tawakti de mek de kom. Want die abbewijs. Ja. Je verstand toch? Ja. En sem luko tutak de controleer de koluku te de gwe de no kwanga bijitas. Nee. Im luko dat toe. Dat ook toe, ja. Ja. Im luko de, maar je leest het taki. Un lexer nama. Controleer, want je ziet toe sneeuwwinkeli, of ja, met dat sneeuwwinkeli.
to supermarket. Ja. Zie je nasi. Ja. Dan go bij een spul. Dan look ik aan kan je 50 gulu. Ja. En dan trouwens 45 gulu. Ja. Dan go bij die van 45 gulu, toch? Ja. Maar dat is het. Maar als er nou maar een probleem ook door. Ja. Mino loba winkri dati. En de lesie toch wat ik cheese moro para. Juist to elim doen. In doing in dine by daar winkri manati ook is probleem. Want mi bijvoorbeeld leli door. Hier is mijn klagen moro. Nee. Want des makanga wan winkri dat thuis staat. Ja. Dat de producten gereduceerd. Ja. Actieprijs aan de zand dat die kan gaan foodbasket. Ja. Woyo. Isabi toch. Je gaat zien beres in postkantoor dat je go bij dat gereduceerde prijs. Ja, ja. Dus desan komoro punko. Ja. En dat moeten we ook zeggen. Natuurlijk. Maar zijn dit de mannen pot desan op Facebook dat desan en punko. Nee, maar de man op potato. Oh. De man op potato. Ik denk meneer Sapro Takasanati of meneer Jan Klaas. Nee, maar dat kan. Nee, Takasanati. Nee. Maar de mek gebruik ver. Ja. Maar de notegief op oyai. De man nono de man tak ook toe IMF. Ja. IMF. Monitori. IMF nono keur goed. Ja. Is dat weer toch? 61 punt zoveel miljoen. Ja, 61. Dus het programma gaat door. Ja. En de man tak ook toe. Alles aan sang regering toe. Eigenlijk de men verwacht tot tap tempo. Nee. Alles aan die waga boom. Alles aan die go boom. Dus baby, zet dat toch dat die. Want zanda de man taki. Ja. Zo. Want no one president. En alle de man. Ja. De John Potek taki eleg uit de regering. Famus go. But durf. Ja. Voor doe asansa president is doe. Ja. Voor zorgen dat die de na de. Kan dat wat er bij de te onder no so. No wat de onder kaak. Ik kan blauw want ja bis mij blang en moffo. Trouwe blang en no so. Je verstaan. Maar de kan blauw want wat er is saka. Ja. Alibe go saf safri. Ja. Saf safri we go miti. Moro bunting. En dat belangrijk. Zo. Dat je begrijpt dat men het tijd door. Ja, maar ja. Ja, eigenlijk moet het toen was hij. Fawaka. Eigenlijk, maar ja. Olivato dat die. Ja. De volgende keer dat was. De volgende keer, want tenno de misschien net tijd boro kom bang. Oké. Ja. Dus, na man die opgrond tapu. Ja. Ama abaten na mij bepaal alasani. Serf dede serfi. Ja. Isabito. Ja. Alasani sichi alasani na mij bepaal. En hoe sa respecti natuurlijk. Daarom ik weet taki. Awansan say moest tandu you deal voor je pa economie in a kondere. Wat te e pirman bodu ma ayepi. Sobu so trusiani na goron pranwansani meki serf economisch werkbaar. Ja, alla vierkante meter, alla zeewies wapchi brembre yabi. Je lijfchi blaka doti want we leven in een kondere pe adoti vruchtbaar. Ja. Dan je sani de prani sani isabi de kat naptaki ai mina wa jaja sarna ma fo jaja sarna uma want Holland serva jurde mengo jur tuin fu kan prani en jai ka prani vrij en anano wang tumsi voor chemisch sani je verstaan en daarom ik met de juta chago sodoro mi na masar dignity gambo ja masar gambo ina programma di so sat usa tantaki en aksa seremang we aksi toch, voor het trouwen door die tapstrati. Hoor, je senang kring. Want die mama moet naar buitenland komen. Ja, de diaspora, maar de mam zie dat hij met atrasi, maar de man ja loopt de kondre ook toe. Want die hoorde kondre kring in het trouwen door die tapstrati. Natuurlijk, met het programma die zien we actie en we bedanken nu. If u net trouwen door die tapstrati. Ja, dan we bedanken. Persoonlijk we bedanken. Hoor, je kondre kring. Dat betekent. Do materialismo. Stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth.
is real